Fikri Ameziane. Ik kom uit een gezin van totaal 7. Ik heb 3 zussen, 3 broers. Ze zijn fantastische ouders. En ik ben de jongste van het hele stel. Dus. Ik kampte vroeger met een beetje overgewicht. Toen ik 16 was. En toen zei Aziz van ja, dat is een goede sport. Je zweet er veel van. Het is een fanatiek sport. En ik dacht ja, ik zal mijn kleine broertje maar meenemen. Toen ging ik eerst keer meedoen. En toen was het gelijk klaar. Als ik me even kort aan de sport, dus ben ik gewoon blijven hangen. Ik heb naast kickboxen heb ik een taxi-onderneming. Daar speel ik tegen mijn tijd naast sporten. Ik heb flexibele tijden, dus ik kan het goed combineren met boksen. Dus als ik veel moet trainen, dan werk ik iets minder. En als ik niet veel hoef te trainen, dan ga ik iets meer werken. Dus. Mijn naam is Aziz Ameziane. Ik ben een van de mede-promoters samen met Said Hamzawi van de organisatie Ringfight Promotions. Ons eerstvolgende gala vindt plaats op zaterdag 27 februari. Dit is een special edition van Enfusion. En dit belooft echt een hele grote gala te worden. We hebben er echt hele grote plannen voor. De beste vechters van Europa die zullen daar aantreden. Dat wordt gewoon een top evenement. We zijn druk bezig met een tegenstander zoeken. Een waardige tegenstander, een grote naam gelukkig. De komende 4 jaar voor mij is hier nog uit om alles uit de kast te halen. Ik ga gewoon alles doen op alles om mijn sportschool en mijzelf gewoon tot een hoger level te brengen. En daar doe ik alles voor. Daar doe ik alles voor over. Wat Enfusion van mij kan verwachten is gewoon toppartijen, knalpartijen. Dat mensen graag naar Enfusion gala's willen komen. En dat ze graag mijn naam op de gala zien staan. Dat ze graag een kaartje willen kopen. En dat aan het einde van de rit dat ze allebei tevreden zijn. Ik zowel Enfusion als ik. 7 februari, een indoor sportcentrum. Theo Komenlaan in Eindhoven. Ook tot 100% een knalgala. Met toppartijen. Want, ik kan niks meer zeggen dan weer snel bij een kaartje online of bij de sportscholen. Want het wordt echt een goede topgala.